Goeie en welkom bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Tiflin hier een heel mooi feestje in verband met de cd Boudewijn de Groot in het Friesk. Er is een deel 2 uit onder de titel Reiziger in Friesland. En joet vieren we dat feestje. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. Ik zit je tevreden, maar de lieds op een schoot. We hakken in streep bij je oren. U leefde, net omdat het maat kind te fietsen, maar is kat. Als ze maar geen voetballen wil, zo stoppen er misschien heel dicht. Misschien heel dicht. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het al kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het al kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart waar de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Als een kwart van de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop als de populist, want dan had het op kreeg mijn basket mist. Ja, maar de uitviering nog. Jimmy en dan op zijn Fries kijk nog. Allee te vinden op deze plaat. Prachtige plaat. Reiziger in Friesland. Deel 2 zet ik er voort maar even bij. Welkom, mooi dat je erbij bent bij deze speciale uitsturing. Want het gaat alleen maar om deze plaat, Joert, en de Friese vertolkingen van die prachtige noemers van Boudewijn de Groot. Die straks zelf direct nog wat over vertelt. Liek als de initiatiefnemer, Kees de Wolf en mijn orenmeesken die het mij werken gaan. Maar eerst Sanne,
Wat een fantastische uitviering. Hoe vond je het trouwens om vregen te worden van dit nummer? Ja, nou, wat denk je zelf? Geweldig. Ja, ik vond het echt heel bijzonder dat ik ben gevraagd. Kees heeft mij gemaild volgens mij een jaar geleden. Met een heel verhaal erover. En toen, nou ja, ik was volgens mij bij de derde regel. En toen dacht ik al van ja, tuurlijk. Lijkt me hartstikke bijzonder om te doen. En ik vond Jimmy ook wel een uitdaging als lied. Ja, want toen koerst het natuurlijk wel, maar misschien nog net in zangtechnisch opzicht. Nee, en het is in eerste instantie natuurlijk door Boudewijn gezongen. Dus je moet daar een beetje als vrouw zijnde jezelf in goed voelen. Maar ik vond eigenlijk, ik vind de boodschap in het lied heel erg toepasbaar ook in deze tijd. Ik ben zelf ook een hele harde werker en carrière-tijger. Nou, valt ook wel mee. Maar nee, het is wel een nummer die je weer op de beide benen op de grond even zet. Dus vond ik mooi om dat te doen. Hoe wie dat dan in die studio in Akkerum naar binnen daarin? Want ja, er zit toch een soort comité op die te wachten dan, hè? Ja, nou ja, ik kan wel al aardig snel dan gewoon denken van, weet je, we zijn hier met z'n allen om muziek te maken. En misschien dat ik dat vroeger nog wel heel spannend zou vinden. En nu denk ik van, nou, weet je, ik ga gewoon lekker aan het werk. En ik ga proberen een mooi liedje op te nemen. Boudewijn was erbij, inderdaad, Harry, Kees. Ik vond het een hele leuke middag. Jij was er ook. Ja, zeker. En hoe wist wat Boudewijn de Roesijn had zelf? Nou, ik had er wel. Beter dan het origineel, hè? Ja, nou. Ja, ben je klaar, denk ik, hè? Ja, dankjewel. Ja. Ik roep er nog even niet in bij, want als je de cd opzet, dan is het iepeningsnummer van Teun Plantinga. Teun, komt er een bij als de worst. Ik al heel lang met jong dwaande. Maar dan komt zo'n telefoontje. Daar had net in je maar 2 nummers trouwens niet. Maar de iep is mijn reiziger. Ja. Bij je dezelfde vraag haalt, dan krijg je dat telefoontje, dat mailtje. En wat denk je dan? Nou ja, ik kom zelf uit de theaterwereld bij. En is Boudewijn de Groot natuurlijk een held, een grut eerst denk ik van, oh ja, die vraagt wel van mij. Ja, tuurlijk, ze bellen me. Ja, klopt het mailadres wel. Nou ja, ik was bellen door Kees. En ik vond het heel bijzonder. We zijn natuurlijk eerder projecten geweest in het Friesk. En ik vind het heel fijn dat ik voor deze bellen ben. Omdat Boudewijn natuurlijk ook een producttheater die in had. Dat krijg ik in hoeken. Dus dat is fantastisch. En prachtig nummer. En wat uniek is, hè? Ik bedoel, de Beatles in het Fries gewoon, de Stones, de Status Quo. Maar ja, daar wieren de makkers nooit bij. Dat wie wel heel mooi was trouwens, betekent ik nooit te plekken. Maar hij wie er nou echt bij, hè? Ja, wie hem, ja. We laten hem net weer los. Nee, we leven net weer los. Nee, ik ben nog in Friesland. Ik weet dat er al een hoes gehad, maar nee, die is geweldig. Maar jou dat zenuwen, jou dat spanning, dat zo'n man er zelf bij is? Nou, het is een beetje wat Sannek zei. Er komt een studio in en we hebben wel vaker natuurlijk studio dingen. En op een gegeven moment is gewoon niet werk. Dus dan komt een studio binnen, had hij goed voorbereid. Maar toch gaat het door stiepen en dan zit er op de bank meneer Boudewijn de Groot. En dan denk je, oh ja, ik zong het aan van Boudewijn de Groot. Dat is toch een ding. Maar ik vond het heel fijn om het in te zongen. En ik merk af en toe wel, hier, Kees af en toe bedenkjes die het in zongen. Maar dat Boudewijn af en toe heel in stilte zit op zijn piano te pingelen, luchtgitaar. Zeg ik, oh wacht je, want Boudewijn jet iets. Ja, Boudewijn jet iets. Dus dan komen we dingen onpassen. Dus het is heel fijn werk. Ik vond het heel prettig. Ja. En 2 nummers, want Apocalypse, had ik door. Ja, met Lotte Broersma. Dat is de hele oors, denk ik. Heel wat oors. Ja, de reis is echt, lekker uithalen. Lekker hiepender, toch? Lekker hier. Ja, ik wist dat ik net dat nummer in willen zoeken. Dus ik vind het heel fijn dat ze dat mensen die dan huppakee, dan krijg je een lange planting. Ja. Maar ja, ik kan nooit meer spreken. Apocalypse? Ja, ik zit op zijn Engels altijd. Ja. Die film vind ik zo goed. Ja, precies. Nee, mijn Lotte is fantastisch. En ik hier, dat nummer van mijn Lotte hier al even lezen, want Lotte hier al heel lang al inzang. Maar ja, met coronaboel kon er niks. Dus ik zie thuis altijd een hele versie met Lotte Broersma. Dan zong ik maar op mij, maar dan nou is het er echt, ja. Bijzonder om mij te doen dus. Heel bot, ja, zeker. Nou, en helemaal is het is iets fysieks, het wordt een mooie plaat. Dus het kan bij iedereen onder de kriesbeam, Sinterklaas, geweldig, ja, top. Dank u wel. Yes. Teun Plantinga. En Sanne, dank u wel voor je komst. Wij gaan naar het volgende live nummer hier in de studio. En dat is een prachtig nummer uit via terug Grietje Melgers. Met een hele band. En ze had het tour als toen net meer van mij hoorst. Als toon het van mij host, nou dan wat ik dat wel jouwen. Maar de nacht is kort en een mondtijd vier. Geen het voet, moest even bluwen. Als toon het van mij host, ben ik de vrouw net van die dream. En net als toon bij mij blust vannacht.
deze ene nacht, dan is nog net voorbij. Als toen net van mij host, zilst of varen oor kiezen wat net is, ken ik net verlengen keer. Dus ken ik dein neer verliezen. Soms denk ik wie stouder vroeger al. Die kennen is zangret verschil. Soms denk ik dat stou altijd blauwe zilst. Zelfs als ik die niet meer zien zil. Als toen net van mij hoort, dat ik vol van een linnig dij. Zo mooi is die klim, zo warm is die zin. Als toen net van mij hoort, hoor ik vol van een linnig dij. Blijf bij mij deze ene nacht, dan is het nog net voorbij. Grietje Melgers, mijn prachtig mooie vertolking. In het Fries natuurlijk, maar ja, daarvoor zit voor jullie hier natuurlijk ook mij het nummer Als toen net van mij horst. Zit ik nog een band bij en ik heb 3 heren op de bank, dus dan kunnen we mooi even over deze prachtige cd praten. Maar die komt er natuurlijk net samen. Daar heb je loodstechnici van producers, de meesten die het met de teksten onderhaal gaan. Kees de Wolf. Ik begin even met die. Welkom alle 3 heren. Eerst maar even naar dit deel 2. Die moest er gewoon komen, of niet? Nou ja, op een gegeven moment kwam naar deel 1 kwam de vraag naar een theatertour. En dan kom je met 10 nummers van sommigen 2-3 minuten binnen, net z'n 4. Dus er moesten een aantal nummers bij komen. En dan zien we met elkaar in een heerlijke vibe, zoals het jet. En weer heel veel enthousiasme. Dus toen ben we mij de tweede CD begonnen. Ja. Boudewijn de Groot, ontzettend mooi. En te gek dat je er bent vanmiddag bij deze presentatie. Deel 2, had jij gelijk zoiets, daar wil ik wel aan meewerken. Wat meer dan bijvoorbeeld bij de eerste. Ik had bij het horen van de eerste had ik al het idee van daar had ik bij willen zijn. Vanwege het enthousiasme rond het hele project. En ook omdat er een paar dingen waren waarvan ik dacht van shit, daar had ik eigenlijk bij moeten zijn. Dan had ik het wat anders gedaan eigenlijk. Dus dat heb ik toen ook tegen Kees gezegd. En die zei nou, een tweede cd dan heel graag erbij. Dus toen die tweede cd ging komen, heb ik gezegd van nou, ik wil er dus heel graag bij zijn. En dan in een vroeg stadium. En dan hier en daar wat adviezen geven. En dat hebben we gedaan. Dus vandaar dat ik de hele tijd erbij ben. Niet in het begin. Dus als er een derde cd komt, dan wil ik helemaal vanaf het begin. Ben je nog eerder? Ja, want dan wil ik ook als de muziek wordt opgenomen. Ik kwam erbij, toen stond het orkest en zo, de muzikanten stonden er al op. En nu denk ik van, er waren toch een paar dingen die had ik gezegd van nou, doe het even, probeer het even zo, probeer het even zo. Dus maar, kijk, wat er nu op staat, is waanzinnig goed. Maar bij een derde cd wil ik vanaf het begin af aan wil ik erbij zijn. Nog beter. Nou, dan kom je weer uit bij Rogier Trampen, want in zijn studio in Akkerum is dit al eer opname. Rogier, zo'n tweede deel, hoe heeft dat ompakt? Want je bent eerst bij een band de studio ingegaan om het eigenlijk muzikaal deel te zetten, hè? Ja, dat klopt inderdaad. Kees kwam bij me en die zegt, joh, we gaan een tweede deel maken. Nou, helemaal leuk natuurlijk. En dit zijn de nummers. Dus we zijn begonnen met die nummers uitzoeken. Te gekke muzikanten bijgezocht, die echt enorm hun best hebben gedaan om dat op te nemen. In te spelen en op te nemen. En op een gegeven moment kwam Kees weer en die zegt, ja, maar Boudewijn die wil heel graag meehelpen. Dus toen zijn we op basis van die basissteeks zijn we met Boudewijn aan de slag gegaan om het te maken tot wat het nu is. Ja, ben je best lang bezig geweest met de sound? Ik bedoel, had je de oude platen eerst draait of hoe had je dat ompakt eigenlijk? Nou, dat is best complex natuurlijk, want deze nummers ook weer komen natuurlijk uit decennia aan muziek. Dus ik vond het wel belangrijk om het een complementair geheel te maken.
Dus eigenlijk zijn we daar niet lang mee bezig geweest. Het was meer afstemming met Kees van, joh, we willen gewoon wel dat deze CD klinkt als een geheel. Dus zo. Kees, toen was die druk maken om natuurlijk de muzikanten, hè, want die moeten dat dan al hier inspelen. Eerst even naar de band van Jong trouwens. Dit hier u is een fantastische uitsturing, meidje. Waar zit er in die band eigenlijk hier? Hè? Nou, dan begin ik met de Griezen van Griets. Ja, in het eerste plak omdat ze beiden echt een hoekpeel binnen van het project, van de eerste cd, van de tweede cd. Dus Douwe is de man achter de toetsen. Dan zie ik Jan zitten, die de bas doet. Karel, de cello. Vincent op de viool. En Bokke op de gitaar, die spelen violig. Als je naar de studio zoals dan had je nog volle meer muzikanten vregen om mij te doen, helemaal in te spelen. Wil je dat nog dreigen om de al je te regelen? Of wat is een heel georganiseerd? Ja, dat is een heel georganiseerd. Maar dat pad van de cd, de keuze van de muzikanten, daar zie je Rogier volle batterie in. Die zit in dat netwerk met zijn studio. En dat het Rogier via de regelen. Uitgaande van bepaalde arrangementen en een bepaalde sound die we de jaren bepaald hebben. Het hij daar de muzikanten bij zorgt. Boudewijn, we hebben het nu over de muziek. Maar ja, dan komt die taal, hè? Ja, ook. En die teksten. En dan vertaald door Kees. Ik begreep zelfs dat hij vertaalde en moest hij weer terug vertalen om jou weer uit te leggen hoe hij het vertaald had. Zeg ik het zo een beetje goed? Ja, mijn Fries is niet wat het geweest is. En dus ik had geen idee wat er stond in het Fries. Dus hij moest weer wat hij had vertaald, moest weer naar het Nederlands gezet worden. En dan kon ik zeggen wat ik ervan vond. En dat vond ik in 95 van de 100 gevallen vond ik dat fantastisch. Wat was voor jou het belangrijkste? Dat het verhaal of verhaaltje van zo'n song bleef staan? Of gaat het echt op details en woorden en punten en komma's? Nou, het gaat... Nou, komma's is wat overdreven, want hij schreef te veel komma's. Maar dat is een heel ander verhaal. Nee, zover gaat het natuurlijk niet. Maar er zijn natuurlijk wel bepaalde dingen in Lennarts teksten die heel specifiek zijn en die een bepaalde betekenis hebben. En die niet altijd makkelijk over te zetten zijn in een andere taal. Ook niet in het Fries, heb ik begrepen. En dat is één ding. Het andere ding is dat... er zijn natuurlijk woorden aan het eind van een zin die rijmen op andere woorden en die belangrijk zijn en die dus wel moeten blijven staan, maar die in het Fries niet rijmen. Dus dat wordt dan een heel gepuzzel en dan moet je een soort compromis vinden tussen wat belangrijker is. Is het rijm belangrijk? Is het de zinsbouw belangrijk? Is de betekenis van het woord belangrijk? Enzovoort, enzovoort. En dat is voor Kees een ontzettend gepuzzel geweest. En hij had gelukkig, begreep ik, de hulp ook van een Friese taalkundige dame die daar fantastisch ook mee geholpen heeft. Maar hij heeft de tekst van Lennart heeft hij sowieso fantastisch overgezet in het Fries. En 2 keer verraste hij me door een totaal andere tekst te schrijven dan Lennart had geschreven. Jan Kluijsen, de trompetter, gaat nu over een oma die op Twitter zit. Ja, Beppe zit op Twitter, hè? Ja. En dan was nog eentje die ook over... Oh ja, de meester Prikkebeen. Dat gaat over Skipper, hoe heet hij ook weer? Skipper Prikkerpoort. Ja, sorry. Maar goed. En dat is een totaal ander verhaal dan Lennart. Maar de verhalen op zich zijn prachtig. Het hadden zo Lennartse teksten kunnen zijn. Rogier, dit wie is zo'n project bij Deel in wie dat al samen, maar nou ook door corona en natuurlijk agenda's en verschillende muzikanten en jongers. Dat is het al hier in brokjes opnemen maast. Hoe slaagt het die als studiobaas, als technicus zeker, om er toch in een geheel van te maken? Dat lijkt mij een ongelooflijke opgave. Aan de ene kant wel. Het was natuurlijk heel bijzonder, want we startten het project en toen kwam COVID. Dus we zijn toch 3-4 maanden gestopt ook met het project en dan start je weer. Dus ik vond het niet zo lastig om het één geheel te laten zijn, maar wel om iedere keer weer te starten. Maar het grappige is ook weer dat je luistert het weer opnieuw en je komt weer op nieuwe ideeën. Dus voor mijn gevoel zijn we het project 3 of 4 keer opnieuw gestart. Maar dan toch ga je weer een stukje dieper. Dus het heeft misschien ook zo moeten zijn en daardoor is het naar mijn mening wel nog beter geworden. Al bij al een prachtige plaat, Reiziger in Friesland. En nou weer een nummer live hier in de studio.
Nou valt de nacht, zelfs als de sneeuw. En het wordt stil om mij. Valt er van vier een ster op mijn paard, dan neem ik hem maar voor mij. Stilstaan in het woord, zuster en koud, de spieren verstenen op wacht. Het locht op de sneeuw van nacht Jereveen en ik ben onderwijs. Nou is de nacht, zelfs als de sneeuw, zat zuster, zo wit om mij. Ik draag een ster van vier in mijn hand. Ik ben onderwijs naar die. Stil is de nacht, zacht is de sneeuw en het wordt stil in mij. Ik draag een ster van vier in mijn hand. Ik ben onderwijs naar die. Een van de mooie duetten die op het album bestonden, dus Reiziger in Friesland. Het was een fantastische stem, trouwens. Lotte en Berend. Net de eerste keer trouwens dat je meisje beiden zongen. Maar dit lijkt me toch wel weer een bijzonder klus, of net? Ja, dit is wel oors wat oors door. Ja. Dus dit is hartstikke leuk. En vooral mooi zo'n orkest. En maar al die meezingen te werken, dat is fantastisch. Ja. De best van een jongere generatie. In hoeverre bestoep mij Boudewijn de grootste muziek opgroeit? Nou, mijn hart heeft cd's van, dus dan krijg je wat mooi. Maar eigenlijk, nou wij met dit project bezig binnengaan, heb ik me echt het woord in verdiept, precies. Maar dus ik moet heel eerlijk wezen, ik heb van dus hard mooi gekregen, maar dat is het eigenlijk wel. Maar goed, ten ook een beetje van die, hè? Ja, een beetje wel, ja. Hoe viel dat? Ja, te gek. Ja, veel heel wat, hè? Maar goed, het bent toch hele bekende noemers. Ja, onderwijs is misschien net al de grootste hit, maar toch, het is wel een documentje, hè? Ja, absoluut. Dat is mooi omdat nou ik mijn Lotte te spelen, dus dat is fantastisch. Pro-oefenen? Ja, zeker. In de auto in het taal vooral nog 100 keer, dus haast eerst even Radio Veronica erop. Maar ik heel wat inhoren bij dit nummer, denk ik net. Ja, het is wel heel ingetogen en mooi met elkaar. Dus ja, dat is wel dat is mooi om dat te doen. Dat fantastisch. Ja. Lotte, hoe hast u dit beleefd? Ik bedoel, het is net het enige nummer wat op die cd kwam is met die. Er had nog een prachtig duet in. Ja, nog 12 zelfs. Ja, nog 12. Ja, ik ga inderdaad nog een heel mooi duet met Siep in. Pastorale, dat noem ik al. En Apocalypse met Teun Planting, ja. Even nog pastoraal, want dat is natuurlijk een monumentaal nummer. Ja, ik ken hem dus, ja, dat is typisch, maar ik ken het natuurlijk als de kastversie, hè, de Siepsie-versie. Die ken ik eerder als die van Boudewijn. Uiteindelijk is het in bubbelkam dus. Ja, ik ben er verplicht wel opgegroeid, dus. Ja. Maar ja, nou het origineel. Want hast naar het origineel luisteren? Ja, zeker weten. Of hast die kastversie gepakt als voorbeeld? Nee, ik had het origineel zeker wel luisteren, ja. Maar het is voor mij wel heel fijn dat het natuurlijk weer in het Fries is, want dat wie ik ben, die versie. En ik vind het hartstikke mooi om te doen, ja. Goed, en dan met Berend en dan in het Fries, is prachtig, hè? Ja, en wij zongen natuurlijk al heel lang samen, maar in het Fries. Altijd Engels, hè? Altijd Engels, ja. Dus dit is wel wat hoors. En inderdaad heel iets. Meestal staan we in de kroeg, maar wat loerdere muziek. Maar dit is wel heel leuk om te doen, ja. Sowieso mooi om mee te doen. Ik bedoel, hast nog twijfelen of toch geloof van... Nee, ik ga net twijfelen. Nee, ik dacht voor dit wil ik wel, ja, het is dan hele mooie jongens. Ja, dankzij die ben ik er nog bij kwam. Dus, Oh, jouw middenschuld maar. ja, dankjewel hè, Willem. Nee, ben ik super blij, maar ja. Mooi dan er weer. Dank je wel voor je komst. Dankjewel. Yes.
Ik hoorde hier in mijn hand, het glas naar mijn loon en beter. Ik blaas de hemel vol gesketter, ik roep de heide uit het zon. Ik squat je apen uit de mouw, de spikkelpantes en de skriezen, het blauwe knien en ik de vriezen. Ik strui mij diezen en mij dauw, alles lag het, ieder plan. Werken de best om haar hoed, en elke vogel aan zijn lood. Ik jou de namen van de man. De verf die ik riemde, flint nou in de brand. Palet valt vlamjend uit mijn hand. Kan ik mij verzinnen, ik zocht daarin in mijn eigen groene gas. Was toon graag wiet wezen dat ik die net ken, en dat ik net al machtig ben. Doe iets van die apel, ik ken die spulbol, want dan verlier is de man. Maar om die vrouwenlichaamspracht zocht ik bron mijn roze vloer. Zie ze stiekem om mijn stuur, en mijn brood zit in die macht. Daar sloep de kat, hij is blauw met bruin, en had de protter al te pakken. Trog koude blijden aan het taken, zocht ik de pantes op een struik. De vleesbim die er maar uitkomt, die riest omheen mij gouden snaren. En op een van haar pilaren, een nar die schuine verske shot. Eerst en ik vooraan op een simmerske morgen, ik dacht ik ken wel alles om. En als kom ik boppen, dan kroept u te gropen, de engel mij het grutte mes. Alweer zo'n prachtig nummer, jawel, van Boudewijn de Groot. Maar Eva, vertolkt in het Fries, bloed Eva. Maar wel prachtig zong toch Reinoud Wijma. Reinoud, hoe gaat dat? Want dan krijg je een telefoontje of een mail met de vraag, was dit nummer dwaan in het Fries? Is je dan heel bord verdiepen in zo'n nummer? Ja, nou, ik koel het nummer al wel. Ja, het is een prachtige nummer met een mooie, compliceerde tekst. Ja, Kees die hier mij mailt van als ik mij dwaan wil. Woe. En mij dit nummer, nou, van zelfs wel weer even beharken. En het is wat leeg van mijn stem, maar het kan wel. Het werkje dus? Het werkje, ja. Maar en dit wordt een mysterieus nummer eigenlijk, hè? Ja, het heet dan Eva. Nou ja, Eva is de eerste vrouw op aarde, nevens mij. Dus ja, daar had het wel wat... Er gaan wat theorieën hoor, hè? Precies, ja. Nou ja, daar gaan we maar vanuit. Vind je het toch belangrijk, de inhoud van zijn tekst? Of is het gewoon het nummer op zich al reden genoeg om mij te doen? Nou, het rint wel heel mooi qua tekst. En ja, ik kan me net echt dwanen hoe mij de inhoud meer van hoe zal ik het jongen. En mooi onderdeel te zijn van dit project? Ja, in eerste instantie hier ik zei iets van nou, wil ik dit wel dwaan, maar doet ik jaren dat Boudewijn zelfs belutsen wie bij het project. En hier ik zoiets van, ik ga ervoor. Komt u maar. Ja. Doe nog even staan. Vrede er even niet in bij. Grietje King maar. Want of we toch goed teksten hebben. En hij nam me voel al even in hier van de peteren. Dan komen we uit bij natuurlijk Kees de Wolf. Die een beetje de teksten troscoot. Hoe is dat eigenlijk in zijn werk in? Nee,
Nee, het binnen wel zien oorzettingen, maar ik kreeg ze vanaf het begin van dit project al te zien, dagelijks al. Dus ik hield er ze nou en dan ik wel een beetje inspraak in, of dat ik zei zo, nou misschien dat of dat. En hij pakte dat elke keer weer heel leuk op. En soms zien we wel discussies, maar Dat jij toch extra. dat jij het erbij. Dus het weer heel leuk. Liep me wat dreig, want aan de ene kant is maar de interpretatie van een Kees de Wolf en aan de andere kant het origineel. Is dat net een beetje hink op twee gedachten? Ja, maar dat is oorzetten. Hè? Dat je zeg maar een schaal wetter van de ene kamer in de oren brengen. En je willen die schaal zo vol mogelijk oorbrengen. Maar het ken net als dat je onderwijs een paar drippen verliezen. Nou, dat beeld, dat jij het bij oorzetten. Heel mooi omschreven. Als het George naar de teksten. Vind je mooie songteksten? Ja, en ik heb vanzelf wel favorieten. En, Neem eens hier. Nou ja, wat Grietje, ze kreeg zong van... als jij niet van mij houdt, houd ik wel van jou alleen. Nou, ik vind het een geweldig mooi versje. En dan zit ik van, hoe krijg je dat goed in het Fries? Nou, daar hebben we echt ook griezelig op omstend. Want had ik wel van die alleen... Dat paste dan net in. Dus dat moest oors. Dus daar hebben we een heel soort op om... boetseerd, zeg maar. Maar wat ik nou krijg, dat ik denk van... ik heb al die teksten in de computer. En ik heb ze al hier heel goed besjoen. En nou jaar ik ze. En dan denk ik, wow, wat is het mooi geworden. Het is echt fantastisch. Het wordt toch een belangrijke mooie onvulling in het, wat er al is. Vertaalde en oerzette teksten. Absoluut. Ja, ik denk dat Friesland je wies maar wezen mij. En 4, de boeten vanzelfs. Hè? Dank u wel. Reinhold en Grietje. We gaan naar je volgend noemen. Hoe taalsprutsen. Want Boudewijn de Groot die waard verteld, dit gaat over een versopen protter. Wat zei hij? Nou goed, dat vreeg ik hem straks nog wel even. Maar we krijgen het nou wel in het Friesk met Grietje Melgers. Samen hakt die als een zwarte stobbe in het wetter voel. Samen had die mooie vlerken en die kopkut bejoen. Net meer vliegen oer de heide, oer het wetter, oer de kruiden. Net meer jongen van de zinnen als de dagen weer beginnen. Maar dan bist u al vergeten, alles mas nou achterlitten. Het wetter neemt die verder maar. Er is net hier die om die schreeuwt en morgen komt weer een eigen dag. Als ik een protter weer, dan vlieg ik vrij van alle strodeloos. En ik die niet Jimmy zin en van niet kreeg ik me nooit. Want dus heit het wie een rotter en dus met mijn oude snotter. En dus Bobke die toch dotter, skielk vader op een kotter. Maar ik voel mij net binnen en de vrijheid ondervinden. Dus ik vlieg en zocht het avontuur. Vrij van thuis, oer de bjemmen en het kruis op het doel. Om te leven in geluk, leef ik in mijn protter dream. Ik voelde me gelukkig, blied en vrij, liek als een ben. Maar mijn denken dat wat rotte, droeg jaloerskus op een protter. Woe net langer dan maar zitten, was die protter vlug vergeten. Ja, mijn leven zo bedjeren, want ik protters mat versteren. Ik al vlieg ik als een protter in het roer. In de vierte komt er dan, ik ben het zuster van u. Ja, het gaat je over dit document. Reiziger in Friesland, deel 2 dus van Boudewijn de Groot in het Friesk. En we hadden natuurlijk een proto-oersie muziek, de teksten, maar ook de oersettings. Boudewijn,
misschien wel aardig, maar we hebben vandaag dat nummer weer gehoord van Grietje met Versopen Protter. De eerste keer dat je dat hoorde, toen dacht je, waar hebben ze het over? Ja, ik vind protter een lelijk woord. En ik had geen idee wat het was. Het is een spreeuw of zo, Kees? Een spreeuw? Ik dacht, ja, een spreeuw. Dat is lang niet zo poëtisch als een vlinder. Maar dat scheen te moeten om de een of andere reden. Ik weet nog steeds niet precies waarom. Tot ik in mijn archief opeens een opname vond van een Fries zangeresje. Die het ook in het Fries zingt. Met een andere vertaling. En die zingt gewoon versoppen vlinder. Ik dacht, vlinder is dus een Fries woord. Waarom gebruik je vlinder niet? Dus dat moet je straks even aan Kees gaan vragen. Waarom, Dat gaan we nog even uitzoeken, ja. Waarom dat zo is. Maar verder is het staat op de eerste cd. Ja. Maar het geeft iets aan, hè? Hoe je soms moet zoeken naar een woord. En het ene valt beter dan de ander. Als je naar de tekst luistert, dan hoor je dat verderop in de tekst. Dan gaat het protter ergens op rijm en zo. Dus misschien dat de reden was om dat beest een protter te maken in plaats van een vlinder. Hoe heb je dat gehad met het nummer De Lifter? Want Siep zit naast je, Siep van de Ploeg. Welkom trouwens, mooi dat is de best. Jullie met z'n tweeën een nummer geschreven, Fries en Nederlands, door elkaar heen. Ja. Was dat een stuk simpeler of bemoei je je dan ook nog met het Friestalige deel van zo'n nummer? Nee. Dat was aan Siep? Ja, Siep is een uitstekende tekstdichter. Dus waarom zou ik me daarmee bemoeien? En we hadden het verhaal, wisten waar het over moest gaan. Dus waarom zou ik me daarmee bemoeien? Heeft hij toch. Het is toch prima? Dus. Mooi. Ja, het enige wat Boudewijn dan belangrijk vindt is, en dan begin ik in het Nederlands, ik ga in het Fries. Wat hij belangrijk vindt is dat het goed rint. Dat het gewoon goed op de, qua ritmiek goed rint op de muziek. Dus dat het hetzelfde aantal lettergrepen had dan het Nederlandse gedeelte. Dus dat het lekker rint. En ik moet zeggen, we hadden het nog met z'n treien, of de tekst met z'n treien maken, want Kees rekende weer op met de Friese tekst van De Lifter. Dus ik heb er nooit zo lang noemen werken dan dit noemen. Maar voor Wouden is het misschien helemaal normaal. Maar we hebben het wel, ik denk wel 6 zanken weer verloren. Ja. En dat was voor mij heel bijzonder. Want op een gegeven moment bij mij is het zo van, nou, het is clear en het is clear. Maar bouwden wij niet goed tot het naadje, tot het helemaal krijgslang, tot het perfect is. En dat maakt eigenlijk. Dus dat is wel heel mooi om te zien. Ja, want hoe dat hele proces? Want ik zie hier nog zitten. Ik ben een paar keer bij hem sessies geweest in een prachtig landgoed in Oranje Woord. En wie natuurlijk, ze bouwden zien van die mensen, je bent ermee opgegroeid, van die iconen van de Nederlandse muziek. Dus ik denk, altijd nog eens een kans is om mij die man noemen te meiden, dan is het nou. Dus ik zei het, toen zei ik Kees Bouden, ik wil voor mij wel, maar ik wil heel graag een noemen meidje. Bij Boudewijn. En uiteindelijk hebben we dat gewoon bezocht. En dat hebben we op het Jachtlust, dat prachtig mooie gebouw, met zo'n mooie oprijlaan, ben we daarheen gegaan. En dat een paar sneuren hebben we daar zitten en hebben we dat maken. En gelukkig, ik denk, ja, het is echt prachtig om in het bedje van de muziek, de stijl van de kast, dat bouwde systeem erin zit. Dus uiteindelijk hebben we met de kast dat opname. En daar ben we heel grutsk op. Dat vinden we prachtig. Dat is een van de hechtpunten. We hebben natuurlijk in ons verliezen hebben we vaak nummers van Boudewijn spelen. Ik met Radio 2 gala's en zo, dan met Lisbeth List, pastoraal, ik die en dat weer dan ook mooi in het Nederlands. En ik had ook wel eens in het Fries die op de Friese Music Night. Maar nou, mijn prachtig mooie, nog een betere vertaling vind ik persoonlijk. Echt met de meeste zelf erbij. Dus ja, een hele mooie ervaring geweest. Ja. Alweer. En een bijzonder verhaal uiteindelijk. Boudewijn, over Jachtlust gesproken, want daar heb je half om half wat gebivakkeerd. Was je constant met dat nummer bezig? Met De Lifter om dat af te schrijven, daar op die locatie? Het hele jaar? Nee. Ik weet het niet. Ik heb daar een jaar gezeten. Tenminste, ik heb muzikanten die jaren met één nummer bezig zijn, maar zo was het bij jou dus niet. Nou, niet in dit geval, nee. Maar nee, ik heb daar een jaar gezeten in de weekends. En ben daar met andere dingen bezig geweest, mijn eigen materiaal en dat soort dingen. En met Siep, dat was pas helemaal aan het eind. En dat heeft ook niet zo heel lang geduurd wat schrijven betreft. Dus nee, daar ben ik niet zo heel lang mee bezig geweest. Maar ik vond het wel een mooi proces. En we kwamen er eigenlijk op door een gesprek dat we hadden over hoe het ging in onze carrières. En op een gegeven moment kwam het erop neer dat ik eigenlijk niet zo'n theaterbeest
beest ben. Ik hou niet zo van optredens. En dat heb ik eigenlijk nooit echt leuk gevonden. En Siep, die wil niet anders. Het liefste doet hij 24 uur per dag, 7 dagen per week, staat hij op het podium. En ik wil niet zeggen dat het hem niet uitmaakt wat hij zingt, maar hij wil daar gewoon ontzettend graag staan. En er zijn er meer die dat hebben, maar ik dus niet. En daar hadden we het dus over. En hij begreep het dus niet van, hoe kan dit nou, weet je wel, je bent zo lang bezig en je vindt het niet leuk, waarom doe je dat en bla bla bla. En ik heb dan weer van, ja, je bent zo lang bezig en nog steeds op dat podium staan, wat vind je daar nou leuk aan? Dus toen zei Siep van, moeten we daar niet een tekst over maken? Ja. En dat hebben we toen gedaan. En daar kwam dan het idee van die jongen die staat te liften en op tijd in het theater moet zijn. En hij staat er in de regen en hij heeft pannen met zijn auto en hij moet op tijd zijn. En er komt maar niemand langs. En nou, dat hele verhaal. En dan kom ik dus langs, maar eigenlijk dus niet gewoon iemand, een chauffeur die toevallig ook zingt en gitaar speelt. En dan gaan ze het hebben over waar wij het dan in ons gesprek over hadden. En dat werd De Lifter. Mooi nummer trouwens. En dat zal al nog released worden. Dit is op het album. Het is een beetje hofleverancier, Siep, van deze plaat. Maar dit zelfskreunende nummer, dat wie dus wel heel wichtig voor jou om mij te doen. Dat joch krijgt de extra meerwaarde even. Ja, dat is wel... Nou, ik moet zeggen, zonder dat nummer hier kijk wel mij niet, hè, want ik vond het gewoon een prachtig mooi project. En ik vind het prachtig mooie nummers. En wat ik zei is, vroeger als coverband speelde die nummers van Boudewijn. En nou kerst het op de plaat zetten. Dus dat wie natuurlijk wel prachtig. Maar dat is wel de slagroom natuurlijk, dat eigen nummer wat erop staat. Want dat is ook iets, het enige echte nijen wat erop staat. En hofleverancier wat betreft, ja, die oornummers, ja, ik hier natuurlijk alles, Kees bellen me toen van, nou ja, eigenlijk vinden we het al wel eens zo pastoralis, jongen, maar dat heeft er ook al vaker dingen. En ik heb het ook al eens dingen met Ramses Shaffi op 2 meter van me, ja, die ziet in de zaal. Nou, dat vond ik ook heel spannend. Die ziet eruit, de scène, wie als eerste degene die sting hier voor mij staande ovatie, want dat zou mooi vonden, samen met Lisbeth List toen. Hij kon het toch zelf net meer, dus dat deed ik. Dus ja, dat hier wel meerdere. En ik vind Skipper Prikkenpoort, dat vind ik echt een hele mooie bewerking, want daar had ik voor een beeld bij van, ja, dat kan echt zo'n Frieske oude skipper wezen. Wij hier vroeger in de Westreen hier was dat wie Rea de Romke, die werden op een wemboord, dat wie Skipper Prikkenpoort. Dus dat kon ik heel mooi inkleuren op die manier. En er zit ik nog wel een hele zwiere bevalling bij, maar ik zei dat hebben we echt wel 3 of 4 keer opnieuw geprobeerd, dat wie de Hemelpoort. Hier bouwden wij een bepaald idee bij en dat had een enorme zoektocht geweest eigenlijk voor ons alle jaar. En uiteindelijk is het slagen. Nou, 3 of 4 keer probeerde je, ik wat zei ze, de producent heeft dat echt heel goed oppakt, omdat we steeds nog weer probeerde beter te maken. En ja, dat is, uiteindelijk is dat ook heel mooi geworden. En toen kwam ik achter dat Boudewijn natuurlijk heel erg goed weet hoe iets klinken moet en wat de essentie van een tekst is. Dus dat is heel belangrijk om dat verhaal erachter te hebben. Wat wordt er bedoeld bij zo'n nummer? En wat is nou eigenlijk de invalshoek en de essentie van het nummer, wat de nuance van het nummer is. En dat komt in de tekst, maar ook in de uitspraak van die tekst is dat heel belangrijk hoe dat naar voren komt. En dan wordt het duidelijk in de sfeer, in het verhaal, in de intentie en in de dynamiek wat zijn nummer eigenlijk inhoudt. Dat is net een versje, maar dat is gewoon een hele reis. Daarom is die titel ook goed. Want elke nummer is op zich weer een nieuwe reis. Het zit al hier op dit prachtige album Reiziger in Friesland. 1, 2, 3... Hij zocht er 4 en rond. Een borkerij, een lovelvee, vlak onder zijn balkon. Hij is wat vreemd en misschien wat raar, maar echt net dom als blind. Hij ziet het graag er leven op het lijmste middenin. Verhuizen naar Amerika, het gie hem net om geld. Zijn levenszuster Ursula, die had dat altijd vield. En hoe lang hij ook voort is, ieder hier om mij. Dan komt hij een paar dagen mij de eerste merkerij. Hij kan us net vergeten, hij komt echt weer naar huis.
Nee, hij en zuster Ursula, want Friesland vult ons thuis. Wat is het dan gezellig, mijn onke er weer bij. Ik keer nu zelf verstillend, aan wie bleven altijd wij. Onke zocht zijn vrijheid op, want hij wie je wel kleer. Maar regels en behoudingen en altijd een maar meer. Hij ging me rond naar teksten staan en liep mij de dij. En ik had je nooit zin, als ging ik toch mij omke mij. Come on! Dag Baak en dag Beppe, dag tante Ursula. Ik ging op reis bij onke, ik ging naar Amerika. Dag Baak en dag Beppe, ik kom echt weer naar huis. Ik kom erom naar Friesland, want dit land dat vleelt me thuis. Dag Baak en dag Beppe, dag tante Ursula. Ik ging op reis bij onke, ik ging naar Amerika. Dag Baak en dag Beppe, ik kom echt weer naar huis. Ik kom erom naar Friesland, want dit dorp dat bleef me thuis. Dankjewel. Ja, dat bewust maar weer dat er een verskatel noemers op die cd staat. Reiziger in Friesland, van mooie duetten, te wat zwieren noemers. En de fleurigheid van Jelle B. Want Jelle B, ik ben net alleen van mij als persoon dat ik blied, maar dit nummer is ook wel lekker, hè? Ja, dit is een heerlijk nummer. Vrolijk, hè? Ja, man. En dan nog een tweede nummer erop, Beppe op Twitter. Ja, Us Beppe zit op Twitter. Nou, dat is echt een prachtwoord. Ja, dat vind ik echt... Nou ja, van deze twee, mag ik eerlijk zeggen, zuster Ursula is echt wel mijn favorietje. Maar die Beppe zit op Twitter, die moet er ook wel wezen. Ja, wat een verhaal dit trouwens, hè? Ja, ik moet er wel even zeggen, Casey bellen mij. En je weet het misschien wel, maar ik ben eigenlijk stop als Jelle B. Hè? Dus ik ben gewoon Jelle Broers, maar hè? Meeste Jelle eens. Maar Casey bellen mij vlak na dat ik stoppen weer. En die zei, Kees, nou, ja, Jelle, ik zei, Kees, nee jong, dat doe ik net aan mij. En toen zei Kees, ja maar Jelle... De kist een dag, maar het Boudewijn de Groot in de studio zitten. Ik zei, nou oké, ik ben er, jongen. Let me maar kwijt, jongen. Kom maar, bel je me maar. Ik zong alles. Ik zong alles. Beppe zit op Twitter, geen probleem. Hey, jongen, mijn zuster Ursula. Nee, ja, nee, maar zonder liegen, dat zou ik geen. En maar is er denk zo'n telefoontje dat de oplijst denkt van... waar ga ik jaartje in zijn? Want het mag er toch wel even dwaan in zo'n studio. Ja, zeker. En er moet er energie in. Er moet er energie in. En nou, dan wist ik als met nou ja, professional workers, dan gaat het soms ook mal. En dan bedoel ik mooi dat die precies weten hoe het mat. En dat voelt me alles mooi. Want ik hier hele mooie, ja, toch een mooie tips en complimenten van de meester hemzelf. Nou, dat is toch fantastisch, net? Ja. Jelle B of Jelle Broers, maar mag ik nog zes eigenlijk? Ja, je mag het eigenlijk zelf weten, maar nou, zeg maar Jelle gewoon dan. Gewoon Jelle? Ja, gewoon Jelle. We houden er even niet bij. Grietje Melgers, kom er even bij, want deel 1, wie zijn natuurlijk hofleverancier, om het zo maar zo te drukken. En deel 2 doet ze er op mij. Grietje, mooi, dat is de beste. En dat is nog noemen je live song hast. Had er bij nog twijfel geweest of die deel 2, tuurlijk, ik door mij, komt u maar. Ja, zeker. Ja, geen twijfel, nee. En dan komt dat duet. Ik moet zeggen, een prachtig duet. Ooit weer dat avond, maar dat hebben we lekker vertaald naar Ik Beloof, hè? Ja, dat klopt. Ja. Lekker eigen wie. Ja, zeker. Heerlijk. Hoe weer dat, om dat nummer weer op te pakken? Ja, heel bijzonder. Want het wie al maandtijd en het wie al... nou ja, ik viel het wel een beetje, ik als Mie Veske. Dat klinkt misschien een beetje gek. Nee, maar dat was er in Friesland heel wat maar associeerd. Ja, dat is echt zo. En, en toen een duet, ja, geweldig. Dat heb ik nooit dromen kennen. Nee. Hoe was dat mij maken in de studio? Nou, het is al een heel skoflien, dus ik moet het weer omhellen. Maar ja... Nou, ik vind duidelijk, er stapt in zo'n lied hokje weer zo. En ja, dan zit de meester zit achter het rut en die denkt mij en luistert mij. Nou ja, we staan together, tegelijk, hè? Ik nog? Ja, ik nog. Dus was het ook nog deel apart van een insong, nevens mij? Ja, klopt. Ja. Mooi avontuur, ik weer deze? Ja, heel mooi avontuur. Ja, misschien nog wel mooier als het eerste, omdat het... Het zit dan wat meer imies, zeg maar. Dus ja. Prachtige noemers. Reiziger in Friesland, dank u wel. Grietje Melgers dus. En ik Jelle B. te beharken op dat prachtige album.
Ja, wat een album. Mooi. Gewoon, luister het maar eens. Kist de cd krijgen trouwens met gewoon Spotify en Oerl is het wat op een harkje. Viet je nummers op Reiziger in Friesland. Het zit er haast op. We krijgen straks nog één nummer. Een heel bijzonder nummer. Een bijzonder duet. We hadden er al even een hoorn. Ik beloof. Ik heb de eer om een hele tijd bij de opnames te wezen. En ach ja, nou je in de media werkt, neem ik voor de camera mee. Daar ga ik een clipje van maken. Ik ben geen clipmaker, maar ik vond het wel een hele eer om dat te doen. Maar we doen nog even een parteer met treien. Ik neem het maar even een haartrolspelers. Kees de Wolf, Anje Bak, vrouw en manager. Of is het manager en vrouw trouwens? Nu is het op dit moment manager en vrouw. Ja, dat ben heel streng. Het is werk, hè? Ja. Boudewijn, we hebben bijna de hele uitzending gehad. Album ligt er. Het hele opnameproces is achter de rug. Wat is je gevoel nou over zo'n cd en zo'n tweede die is uitgekomen? Ga je straks naar huis toe in de auto en denk van, mooie plaat, mooi project? Nou, dat denk ik al een hele tijd. Ja. Want ik heb hem al een tijdje geleden gehoord natuurlijk. Ja, wat ik meestal denk als een plaat klaar is. Jammer dat het voorbij is. Op naar de volgende. Ik hoop dat het een succes wordt. En ik hoop dat ik het over 20 jaar net zo mooi vind als ik het nu vind. Maar meestal is het andersom. Meestal is, als die plaat net klaar is, dan hoor ik hem thuis en dan denk ik, tenminste heb ik het over mijn eigen platen. En dan denk ik, shit, dat had ik eigenlijk anders moeten doen. Oh nee, dat had ik, stom. En zo luister ik dan naar een plaat en dan hoor ik hem 10, 15 jaar later. Dan denk ik, dat is eigenlijk een verdomd goede plaat. Dus dat moet allemaal een beetje groeien en rijpen en tot rust komen. En ja, dat soort dingen van dat had ik anders willen doen, dat moet dan langzaam afzwakken en wegebben. En uiteindelijk wordt het dan een plaat waarvan ik denk van, weer een mooie plaat. En dat denk ik bij deze ook. Ja. Hoe heb jij dat beleefd? Want jij krijgt het natuurlijk niet direct mee, maar hij komt natuurlijk met de verhalen thuis. Ja, nou ja, in die tijd zat hij natuurlijk heel veel in Friesland, in Oranjewoud, op Jachtlust. En daar zat hij, ik geloof dat jij zei, daar zat ik het weekend, maar hij zat er een heel lang weekend. Hij was 2 dagen thuis en verder eigenlijk 2 dagen in de week thuis en verder op Jachtlust. Dus we spraken elkaar uiteraard wel als hij thuis was, maar jij krijgt het mee. Ik heb eigenlijk met Kees meer contact, moet ik zeggen, erover gehad. Dus van Kees heb ik heel veel meegekregen. Ja. Kees, die gevoel even. Ik bedoel, het project is clear. Er komen wat promotiedingen en dat soort zaken, maar er kan net met een sleutel worden. Dit is een done deal, om het zo maar zo te drukken. Ja. Even die emotie, wat gevoel hast er nou over? Nou, het is wel heel bijzonder, omdat ik alle meesten om je heen binnen, we hebben de plaat Mijn Makken hebben. En ja, dan beleef je heel veel momenten nog even een keer met elkaar. En dan denk je wel van, goh, wat hebben we met z'n allen hier iets maken wat verschrikkelijk mooi is voor u allereer zelf, maar ik voor de Friese taal. Ja, het is toch wel een mooi liefsmonument wat we met z'n allen maken hebben. Boudewijn, we gaan wel even over hemzelf. Soms maar even afstand nemen van zo'n plaat. Dan juist alle details en de overwegingen van, oh ja, dat ik oorstand. Maar hoe zit dat met die nou? Als je naar die teksten luistert, punten, komma, woorden, haast twijfel of net? Nou, er zijn wel een paar dingetjes waarvan ik inderdaad denk van, ja, wat Boudewijn en ik zei. Voor de website het Boudewijn elk nummer nog een keer becommentarieerd. En nou ja, zoals Boudewijn eigen is, die zei wat hij vindt en die wint er geen doekjes om. En die benoemt wel een aantal punten waarvan ik eerst even denk van, auw. Maar als ik daar goed doe denk ik wel van, ja, dat is wel gelijkbaar. Want er zitten een paar dingen in die inderdaad, ja, daar hier de finesse is nog iets beter kan. Maar als ik in het algemeen zeg, ja, Anita die wordt knettergek maar van die cd, want ik draai hem elke dag en ik krijg er net genoeg van. Ik vind het prachtig, ik vind het skitterend wat we maken. Hè. En Anje, er staat jou wat te wachten, want hij gaat natuurlijk straks bij jou ook klinken, hè, in het Fries. Ja, nou, ik merk vandaag dat mijn Fries toch wel iets beter is geworden. Het gaat bij mij heel hard nu. Ja, nee. Boudewijn, het is klaar, we laten hem even bezinken. Wat zijn je plannen voor de komende tijd qua muziek? Ga je door met schrijven, albums, heb je nog projecten? Wat is dwaan? Sorry, ga door. Wat voor plan heb je nog? Nou, ik wilde eigenlijk zelf een cd gaan maken. Maar daar is een beetje de klad in gekomen wegens ziekte van mijn companen. We zouden met de Vreemde Kostgangers een cd maken. Dat ligt ook tijdelijk even stil.
Blijft over een cd voor met kinderliedjes, maar dan volwassen kinderliedjes. Voor leeftijdsgroep van zeg 6 tot 10, 11. Dat moet dan met een boek erbij, met de teksten erin en tekeningen erin. Dat zou begin volgend jaar. Daar ben ik dus nu mee bezig met Jaco van der Steen. Ik heb de tekst geschreven, hij de muziek. En dan was er dus de Friese cd, maar dat is klaar. Ja. En verder is er niets concreets. Lekker relaxed. Heerlijk toch? Ja, kan me hij blijft wel bezig. Maar ik mis jachtlust. Hij mist jacht. Het is ook echt waar. Hij mist hij kijkt af en toe naar me en dan denk ik, oh, het is jachtlust. We regelen iets met Kees. Kees, jongen. Deel 3, Kees? Nou ja, toen we elkaar vanmorgen troffen, toen hebben we het er even over aan. Het liep mij een hele uitdaging en heel volle mensen mij mee om. En vooral ik de mensen die er aan werken hebben om er wat op het podium mee te doen. Dus ja, daar leidt absoluut een uitdaging. Maar ja, als de baas weer in jachtlust komt, ja, je weet het maar nooit wat er weer uitkomt. Dat is waar. Ik besluit met jou, want er is ooit, lang geleden, een heel mooi nummer voor jou geschreven. Dat begon allemaal met Avond. Toen kwamen er stel eigenwijze Friezen en die maakten er eerst een hele andere titel van. Maar die zijn zo eigenwijs dat ze er weer een andere titel op hebben gegooid. Ja. Vind je ervan? Ja, nou ja, kijk, om te beginnen moet ik zeggen dat ik een enorme fan van Grietje ben geworden. Want ik kende haar natuurlijk voor dit hele project niet. Maar toen ik haar stem hoorde en zeker zoals ze Moorntiet zong, vond ik mega fantastisch. Dus ja, die bewondering en mijn fanschap voor haar gaat nooit meer over. En de verandering van de titel, ja, goed. En van waanzinnig duet. Die stemmen passen supergoed bij elkaar. En dat is mooi. En ik heb het clipje heb ik gestuurd naar een aantal van mijn vrienden, vriendinnen. En iedereen, echt ongelooflijk iedereen die zegt, wauw. Allemaal Hollanders dus, hè. Er is niet één Fries bij. Zeg allemaal fantastisch. Toch heel leuk. Ja, het is heel goed gelukt. Mooie laatste woorden. Boudewijn, Anja, Kees, dank u wel voor dit bedankt. prachtige album. Hij komt bij mij in de auto en thuis en daar was ik direct helemaal gek van. Bij deze, beloof ik je wel vast. We hier toen nummer natuurlijk Avond, Moantiet. En dus dat worden nou ik beloof. Daar heb ik de heer Horn zelf daar een clip om hin te bouwen en die geven we nou zien. Bedankt voor het zien. Harkjen. Reiziger in Friesland. Nou hoogst net meer naar Boetenta, het is veilig, want we hadden Loekenfest. Laat buiten de stormwind nu maar razen in het donker. Want binnen is het warm en licht en goed. Hand in hand naar buiten kijken waar de regen valt. Ik zie het vuur van hoop en twijfel in je ogen. En ik ken je diepste angst. Want soms viel ik me onwis en de tijd raast dus voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw ondij. En als je 's morgens opstaat ben ik bij je. En misschien heb ik al tegenzet. Ik vrees je, door we straks te lezen zon de bosking. Afkuier je langs het woeste stroom. Uren langzaam wakker worden, zwevend door de tijd. Ik sjoch het joch terug de gedienen en ik weet, het verliezen jouw geen wissigheid. Want je bent het altijd wist en alles gaat voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw ondij.
lichten uit en de kamer wordt nu donker. Een straatlantaarn buiten geeft wat licht. En de dingen in de kamer worden vrienden die gaan slapen. De stoelen staan te wachten op het ontbijt. En morgen word ik wakker met de geur van brood en honing en de glans van het gouden zonlicht in jouw haar. Ja, de storm in het oor, het poldert door de grijde, de onrust boeten door, die natuur zit ik in